Goedemiddag. Goedemiddag. Ik kwam eens informeren of ik hier een stappenteller kan kopen. Een stappenteller, jazeker. Dat is een goed idee trouwens, een stappenteller. Zoals u weet is voldoende lichaamsbeweging heel belangrijk voor een goede gezondheid. Men raadt eigenlijk aan om voldoende te bewegen en 10.000 stappen per dag is eigenlijk optimaal. En dan kan men goed opvolgen met een stappenteller. Nu is het trouwens het moment om een stappenteller aan te kopen. Er loopt een actie nu in Vlaanderen, 10.000 stappen Vlaanderen heet dat. En in het kader van die actie kan men nu een stappenteller aankopen voor een voordeligere prijs. Alsjeblieft. Dank u wel. Dank u. Veel succes. Dag. Goedemiddag, welkom op de toeristische dienst. We legden een 10.000 staproute vorig jaar aan, samen met de 4.000 stappenroute. Beide routes vertrekken op het Demerstrand, de sporthal, daar kan de wagen ook geparkeerd worden. We hebben ingetekend samen met 26 andere Limburgse gemeentes op dit project, omdat we een laagdrempelige manier van bewegen willen aanbieden. Ik zal het zeker gebruiken. Tot ziens, dag. Ik ga regelmatig wandelen met mijn gezin of met enkele vriendinnen. Want door een drukke job en een druk gezinsleven zag ik het echt niet zitten om echt intensief te sporten. Maar wandelen, dat was nog wel te doen. En je mag er zeker van zijn dat je na zo'n lange wandeling dat je je een stuk beter en gezonder voelt. En mijn man die kookt thuis. Hè. Allee, dat is de beste kok thuis. Bij u is dat ook zo het geval. Ja, hè? ja. Als we iets wensen aan goede vrienden of aan onszelf, dan is dat wellicht altijd gelukkig zijn. Maar we staan er niet bij stil. Want vaak, om je goed in je vel te voelen, zijn er heel wat facetten uit het leven belangrijk. Wat je eet, hoe je beweegt, of er mensen zijn die met je willen praten als je problemen hebt en die naar je willen luisteren. Kortom, ik zou zeggen, gelukkig zijn. Welzijn is een zaak van alles en iedereen. En in het kader daarvan stelt de provincie het gezin, opvoeding en gezondheid een hele week lang in de kijker. We kunnen eens kijken hoeveel stappen we hebben, want ik heb de mijne vandaag niet aan. Een 7.000 al. Ja, volgende keer gaan we wel voor de 10.000 stappen. Hè.